Zo meldt de wetterpolitie die de zaak nu onderzoekt. Hier op het Prinses Margrietkanaal bij Grauw komt een cruiser onder een binnenvaartschip. Het slag het een oorskip om voortdurend de cruiser omheen te takelen. De slachtoffers, een echtpaar van in de 60 uit Limburg, werden in kritieke tasten naar het MCL gebracht. Kwartlien badde Drik eenzelfde soort ongeluk bij Spanburg. Ik denk dat we toch vermoeden pleiten dat er toch nog weer meer borden geplaatst gaan worden. Waarbij de beroepsvaart en ook de pleziervaart weet dat ze op dat moment extra alert moeten zijn. Op dit stik? Op dergelijke kruisingen, ja. Daar moeten we naar zien, want ik kan mij vaststellen dat als je zoveel boeren langs de wal zetten, dat er wel eens wat een overkill of een invloed wijzen kan. Ik weet net in hoeverre dat op dit plak van toepassing is, maar dat we daar naar Sjen gaan en dat we gewoon de meest praktische, effectieve maatregel uitvieren gaan, dat zit als een pijl op het wetter. Er wordt al tien campagne viert om boortjemeesken bewust te maken van de regels op het wetter. Hoe zorgt u dat u anderen ziet en zelf gezien wordt? Maar het maakt nog meer, zei de deputaire een dag na het ongeluk. Dus dat wij meer, langer doggen wat we nu al doggen onder verlochting. En dan zit ik concreet te denken aan, als je bijvoorbeeld een skip hierst, dat je informatie krijgt, het zij digitaal via een app, het zij via een briefje van dit zijn de regels, dit moet je jou weten, want dan komt het goed en anders hebben we grote ongelukken. Ik binnen de sectionoeren skipveertmasters op het wetter om boortjemeesken aan te spreken of te waskaaien. Maar die kan ik net overal tegelijk wijzen. Het bloot hoe dan ik zaak om scherp te blowen als skipper op het wetter. En, denkt de schuttevaar, je kan soms neer Hiondal voorkomen. Ja, dan moet je de mensen nog meer voorlichting geven. Maar ja, het is ook de vraag van laat ik het zo zeggen, het is en blijft een moeilijk punt om altijd iedereen te blijven bereiken. En ik ben ook van mening dat ook hoe goed we ons best doen, dat we er misschien 80% bereiken en dat de overige 20% niet.